huiske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skimon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Wij willen de sneeuw om. Wist nog dat Beer Boeloe juist de sneeuw ombrengen woe? En dat er zelfs zijn kopje poeiermalken met huning de vasteen lieten woe? Hij bezocht het eerst bij Ulbe de Oele. Maar Ulbe kreeg een telefoon. Nou even net, ja. De telefoon, hè. Mobiel. Ach ja, de techniek steert van heert. Ja. Maar daar kwam Sipke in. Hoi, Beer Boeloe. Ik weet nou waarom er geen sneeuw is in de winter. Ik heb het op een computer opzocht. Nou Sipke, als we dan alle ja zo goed wist. Vertel mij dan ook maar wat we er aan hadden. Want ik wil graag eens bij mij de slieden van het Gutter Duinogliedje. Ja, nou, het komt door de warmte, de energie en zo. Kachels, auto's, de lampen en al die dingen. Maar wat ik er aan had, dat weet ik net, ja. Mismoedig sjuggen ze naar de groen. Hé, wat krijg je nou? Wat zie je mismoedig uit? Wil je net meedoen om mijn demonstratie? Daar is Wieke Vrotmoes. En ze is zo optuin. De demonstratie? Nou, ja, wat is dat eens? Een demonstratie? Emelt Beer Boeloe. Een demonstratie? Dat we de sneeuw waarom gaan vullen. Snaps vol. Ze zwaait drok met haar jerms. Zeg, dit heb ik maken. En dan keer we er maar nou elk die te volle energie verbruikt. Hè? De kachels erheen gaat en zo. Begrijpt vol? En de lampen te volle hoor. En de wasmachine en zo. Ja. Dat vindt elk een goed plan. Ja. Dat, even later, rent de demonstratie al naar het huis van Kekeltje die. Wij willen de sneeuw om, want het is weer te warm. De kachels wachten uit, daarom roepen wij alarm. Wij willen de sneeuw om, want het is weer te warm. En Sipke had een lietse tromdetter op slacht. Ze roepen hield dit wet dat de sneeuw erom komen moet. Daar is het huis van Kekeltje. Wat zou ze vinden van de demonstratie? Wat had die Beer Boeloe weer al even? Hendrikus, gaat er eens even heen om te zeggen dat ze voortgaan moeten. Dit is hier een beschaafde buurt. En mag de kachel dan uit? Want het is hier zo warm dat ik mijn huiswerk met waan kan. Ja, ze ziet er zo wat. Rob Piekje. Hoe het verder gaat? Maar de demonstratie? Moet maar afwachten. Het is een beschaafde buurt. Wat wegwezen. Lekker sliepen.